Wat zou er gebeuren, Sarah? Wie zijn dat de schommels? Oh, dit is skommeling. Nou, een soort van. Soort van. Dat is wel heel erg, Sarah. Maar wie bloot ook, want dit ding bloot op hetzelfde plaat. Gaat het goed? Ik ga trouwens nog een beetje draaien. Ja. Ik heb nog in een rondje. Goedemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekenvlog. En deze keer wordt iets heel leuks, want Ilda en ik beginnen deze weekenvlog met het inpakken van koffers. Maar waarvoor? Dat jij hem zo. Nou, goeie. Ilda, wat gaan we hier al hier bedenken? Wat stiet je? Wat ben dit? Koffers. En die ben je druk aan het klissen. Dan haal je stapeltjes maken. Lekkere kersentjes en knuffeltjes en een tekkentje. Klein van mem. Klein van heite zaken en Ilda. Make-up tasken. Toilettasken. Dikke jassen. Want, ja, nou denken de meesten, wat gaan ze dan door? Maar waar gaan we heen? Hotel. We gaan goed naar een hotel. Zaak is nou nog aan het voetballen. Ja, en als het kleren is, dan hoef naar het hotel. En als er zaken kleren is, dan gaan we naar het hotel. En dan koesen we daar, maar dus fjouweren in één kamer. En waar gaan we de Orendijs dan heen? Tellen. We gaan naar de Efteling. En daar had mem nog nooit west. Doen we zaak ook net, hè? Nooit. Nog nooit hebben we de west. Mama. Hij had er vroeger wel eens west. Oh, nou ben de meesten al in roede kop. Mag je del zetten? Ja. Zet hem maar. Nog camera druk eens zetten. Dan moest je een del zetten, zo. Ja. Wie ben er nog nooit west? Alleen nog hij vroeger, tot hij het liet weer. Maar wie gaan net alleen nog, want wie gaan mij min en haar gezin, hè? Ja. Ver en Femma. Ja, dan kun je met mooi bradje nog. En die ben er heel vaak geweest, dus die kan dus mooi rollen hier daar in het park. Die weten precies wat alles Hoe is. weet men dat? Dat had ze verteld. En we komen daar heel vaak. Dat is wel handig, want wie net? Maar misschien ben hun direct op therapie. Ja, kom hè. Hey, en wat zullen we nou doen? Wat maken we nou inpakken? De Koffers. koffers. En dus moest me helpen, toch? Ja. Ja. Dus wie zullen even naar de koffers inpakken? Ik doe deze. Best. Zullen we eerst die jassen, spullen even maken? Oh, en niks. Ja, we zijn weer helemaal mooi de buggy mij. Ik ken iedere dag mooi iemand, ik ben best wel lang al afstaan. En ik is direct de bril opsmieden, ik vind het zelf altijd wel handig. Dus buggetje mij. Ik ga de rijkap maken, want er komt wat weer te sneeuw, jongen. Rijn en weer te sneeuw. Maar het heet echt de winter Efteling. Dus een beetje sneeuw er weer er wel bij. Maar weer te sneeuw moet om hem net, hè. Nee. Nou, zullen die koffers even hier bevouwen? Net dat het hier speelt. Nee, ik had er wel heel volle zin in. Ik ben er dus nog nooit geweest. We hebben wel even filmpjes opgezocht op YouTube. Hoe het eruit ziet. Het ziet er echt wel heel mooi uit. En de winter Efteling had ik nog speciaal echt al je winterachtige omklaringen en dingetjes. Dus ja, nou ik heb wel heel door haar pak mij. Ik denk van dat het al echt meer waar is dan en koud is dan. Ja, was net dat altijd ben verklom je, dat is er net vol. Maar we gaan wel blijven. Ik wil dat er een kanaal binnen is. Die bal. Ik kan wel los in de auto, lees maar weer de kerstjes. Was de kofferzak al vol? Ja, we zullen even verder mij inpakken. En de vlogkamer met mij natuurlijk. Want Jim gaat echt maar naar de Efteling, hè? Ja. Ja, en naar het hotel. Ik heb het hotel heel echt mooi zien met die maar het is heel mooi dat hij in de koffertje zit. Mama eens even zien. Zie. Dit is uw koffer. Ja. En dat is mijn koffer. Ja. Maar we zien dat ze nog tegenkennen. Maar de touwtjes eerst vast en dan de kofferrits vast. Jongens, weet je? En dit is van u. Ja, dat is van je, hè? En dit is van mij. Dus hebben we de knuffeltjes hier in ritsen. Zo zie je, dan zei ze doei. Jim kon ik in. Doei. Jim kon ik. Beste in de koffer ben ik. Wie zit er in de auto? Hij hem de zin in, jongens. Ja. Eerst naar ons hotel. En dan morgen naar de Efteling. En Zaken, hoe gaat het in voetballen? Heel goed. Heel goed? Ja. Vertel. We zijn
eerste worden, maar zal niks toernooi. Je bent eerste worden, nou, gaat met hem toch wat mis dus, hè? Weer wel spannend in de finale, hè? Ja. Ja, weet je spannend? Ja, Penalties. 1-0 achter, 1-1, toen panels. Toen stonden we achter met de panels Echt? En toen toch nog? en toen hebben we het dan nog. Ga straks een panel dan. En die heb ik mist. Nee! Ja, weer een slapschot. Oh, een slapschot. Ja, Maar, ik ben net goed in zo'n Ja, jongen, gewoon punten. maar het is toch won dus. Ja. Leuk man. Ja, we hadden een tas vol lekkers. De mensen hadden een televisietje en een lekker kerstje. Dus we gaan die kant op. Op naar het hotel en dan morgen naar de Efteling. A few moments later. Nou, we zijn in het hotel hè? Ja. In, hoe heet die? Raamsdonksveer. Nee, Raamsdonksveer. Nou, daar dus. Daar ben we. En dat is ongeveer een kwartiertje vanuit de Efteling, dus ben we heel mooi terbij. En zaken ze hem even schilderen. Wat is kerkers? Let maar zien, jongen. Ik volg jullie wel. Hier is hij beneden, Ja. met de ingang. Ja, een hele mooie houten trap omheen. Ja. Mooi trapje. Dan gaat je de bocht om, dan had je nog een dwarken en dubbele. Ja. Dan had je nog een trap omheen. En waar sliepen daar? Daar sliepen Femma, En verder? verder Mien en Ma? Mien en Matten. Ja, die Daar was nog kamertjes en dit is huizenkamer. fjouwer, 0 fjouwer. Nou, dat was een shimmer weer eigen. Oh, we hebben Heid en Hildo dan. Oh, het is een laserbedje. Koekoek. Oh, laat je maar lekker te snurken. Nou, dit is uw kamer, hè? Hier sliepen Heid en Mem. Ja, hier sliepen wie. En hier sliepen Heid en Hildo. Oh, Zaak en Hildo. Of ik hier en de meubel die had ik ook. En dan hij Ja, dat zou ik niet kennen. Ja, en het is wel wat, maar uw lietse mosje is net topfit. Dus dat is wel een beetje schande. Hé, mosje. Die is net heel fit, dus ik... Ik wil net in de douche. Je was net in de douche? Hoe stik net de douche, maar ja, die moet lekker deel. Maar die is dus net heel fit. Dus bedje. Zaak is in bed. Nou, pak nog maar wat. Ben er wel blauwe Ik bijtjes? ga direct nog die kastjes. Oh ja, dan kan mooi die spul staan. En die pyjamaatjes lezen kleer. Maar ja, Ildo is dus net topfit. Dus ik hoop dat hij vannacht nog wat opknapt. Het is net oors. Wie toch een mooi rustig gewoon. Ik ga de buggy maken, dus een keer zak in. Oh, maar zeg even nog het toilet en de douche. Chilletten, hè? Stop. Oh, stop. Stop. Dicht. Dicht. 3, 2, 1. Dit is onze wasbak. Dit is onze wasbak. Een hele gudden. Hallo. Spiegel. Hallo. Dit is onze wc. En douche. En dus Een hoekdouche. een douche. Nou, Dus mini douche. dit is mini douche. Ja, we hebben wat anders, maar dit is ook prima. We hadden het ontbijt moeten om 8 uur. Want we willen mooi op tijd ontbijten. Dan kunnen we mooi op tijd naar het park. Mina zei, die ben je al heel vaak geweest. Dus die kon echt een beetje een route uitstippelen. Wat nou leuk is en hoe en wat. En ik zei, we hebben gelukkig de buggy maar voor uw verkouden wiefke. En dan ben ik een snot. Oh, snot. Snot, oh snot. Oh nee, hoe snot. Ik ga een doekje. Nou ja, en ik zei, dan maar lekker in de buggy. Het is net zoals Jelke, hè? Nee. Nee, voor mij is er wat van. Eerst maar lekker koesen en we zien je morgen in de Efteling. Nou, goeiemorgen. Nou ja, goeiemorgen. We hebben een min nachtje om, Ilda. We hebben een mooi bed hier. Maar hij heeft een beetje zin in, jongens. Ja? Kijk, wie bent dus nog nooit in de Efteling geweest. Gelukkig hebben we een PMI, die ben er al heel vaak geweest. Dus die kunnen mooi steeds de experts. En wat mogen we nou echt net missen, jongens? Droomvlucht. Symbool. Eigenlijk alles. Oh! Ik stond heel park. Oh, dat is wel leuk, ja. Nou ja, wie nemen jullie het wel even mee in de winter Efteling. En hoop je dat Ildo dat een beetje volhoudt. Ik doe je ervan. Zeker weten. Komt helemaal goed. Ik vind dat trouwens een hip ding wat u daarin. Hip, hè? Nou, ze worden steeds kleiner. Ideaal, ja. Beste mensen, hè? Je gaat me niet betoveren, toch? Ja. Ik ga daar ineens een kikkertje in het water springen.
Ja, mooi steen. Komt op een foto, Ira? Ik kom er gezegd. Ira! Goed zo, meid. Kom maar, schat. Zeg je mij dankjewel? Graag gedaan. Kijk, hand erop. Heel goed. Heel correct. Ja. Maar straks bij gaan vergelijken. Ja, wel. Nog even over nadenken. Wat Nog even over nadenken, ja. Stukje mag eruit, stukje mag eruit. Oh, wat wij Elke score. Hij heeft hem maar in sterren, hij zei jou komt een truut, dan komt het ja. Is dat zo? Ja, Oh. Nou ja, dan maar weer een tutor. Ja, Was dat maar weer tutor? Waar komt al jacht? Wat wij de vlag hebben, weten we alle. Hard op. Er zit alleen een verroeting bij. Dat het? Nog een keer. Nee. Nee, net een goede tuut. Helaas. Pindakaas. Nou ja. Net. Even helpen, ja. Kom op, jongens. Ja, Ja? beetje. Oh, nee. Ja, een beetje mee. Heel het beetje, ja. Nee. Slechts wie altijd zo eerlijk is als goud, door de schittering niet verblind zal raken, bezit de kracht om met deze sleutel de vergrendeling ongedaan te maken. Nou ja, jammer jongens. Ja, laatste. Ja, iedereen is er zacht. We zullen in uw eerste attractie. Stier net een heel lange rit. Symbolica. Welkom in Symbolica. Doei! Hotsa! Nou, daar gaan we verder. Waar gaan we heen? Jerry? Ja. Sesam, open nu. Oh, hallo? Nee, je wilt dicht. Oh jee. Al je water, oh nee, komt het kleer. Ik ga je water opvallen. Nou, maar gauw je wij. Die stil ik nog op een foto. Leuk. Oh, papier hier. Nou, zullen we dat ik roppen? Ja, hier zo. Papier hier. Oh, hallo, hallo. Papier hier. Koud. Ja, de sjaal is wel om. Zeg ik dankjewel? Papier. Oh, Nou. zeg dankjewel. Ik ga nog een papier. Ja, nee, het wie best wel. Bij zo'n grutpapier. Gaat op de koord. Ga nog een papier. Ah, dank u wel. Kijk, dit dank u wel. Oh, je liet een skate. Getsie Derry. Ze vindt hem net zo leuk. Villa Volta. Je geven. Daar zie je maar een plakje uit, wat Jim leuk lijkt het. Wat zou er gebeuren, Saga? Wie zijn dat de schommels gebeuren? Oh, dit is kommelin. Dat is een soort van schommels. Soort van. Zoveel. We gaan Ik beleven. weet net wat draait aan, want ik is niet. Ja, het is heel apart. Nu wel, ja. Je wil heel, Jim shirt het net, maar we weer helemaal achteruit. Tje, denk is het shit. Dit is gek, Saga. Dit draait net hoor. Het komt net echt hoe de kop. Nee, ik doe net even hoe de kant. Nee. Zo viel het wel een beetje, hè? Nou. Een raar ritje, net Saga. Ik duizelig, jongens. Heel duizelig. Kijk, hè? Oh, ik wil echt zien hoe het zit op de kamer. Grappig, hè? Hey!
elfjes. Kom, elfjes. Is de jam. Oh, wauw. Die weer mooi. Ik ben hier vandaag gezellig met mijn zusje, Vivé. Samen moeten wij hier zijn voor koning Oberon. Droomvlucht, Hilda, naar de elfjes. Ben ik wel heel nieuwsgierig naar, hoor. Ja, lijkt me wel heel mooi. Maar ja, en het jet een beetje bij pretpark vanzelfs. Wacht je, in een hele lange zigzag riegen. Het jet er een beetje bij. Oh nee, wat dan gaan we niet. Dit gaat best wel vlot, valt dus niks aan. Daar gaat hij, droomvlucht. Oh, wauw. Al je kasteel. Hey, een unicorn, hè, joh. Dit is goed, zo mooi. Oh, hier is ze. Die voest is zo mooi, hè? Daar bovenop. Kijk maar goed. Heerlijk, wat roept het hier lekker? Wat roepen? Oh, heerlijk. Ja? Wat valt die bibbel erbij? Dit weer. Dit weer. Ravelijn. Al je hoesks. Een heel dwarp hier, joh. Mooi, hè? Oh, daar! Ja. Mooi vorm, een plakje. Ja, dat is wel leuk, toch? Ja, mooi. Dank voor jullie komst. Welkom in de stad Ravelijn. Mijn naam is Halina. Ik heb mijn bijzondere raven gestuurd om jullie te halen. Dat is knap, hè? Zie je die bodem zitten? Welke keer, Hilda? Daar komen ze aan, Heid en Hilda. Joe! Hey, Wiefke. Oh, ze lagen nog net zo bot, maar ze vindt het wel leuk, jongen. Ja, maar ze is net helemaal fit. Wel schande. Maar dit vindt ze wel leuk. Geef maar Heid in de moenen. Dus je ziet ik een mooie jurk voor die Hilda. Een prinsessenjurkenwinkel. Even zien wat hier is. Ridders. Oh, wauw. Wat hebben we struinen, meid? Squontjes en vleugels. Dit is echt mooi, Hilda. Deze is goud. Squontjes en een tasje en een stafje. En die? Die? Zo'n pardoespak? Oh, leuk. Nou, doe eerst maar in een tas. Ja. Misschien straks. Het is een beetje koud, hè? Ik ben namelijk ook heel voorzichtig met die vragen. Ja, ze wil het zelf waarschijnlijk wel heel graag, maar ja. Hij is echt mooi, jullie. Vleugeltjes en een mooi hierbaan en een stafje en een jurk. Tasje nog dicht maken? Nee, is goed zo. Ja. Hé, dankjewel. Doei doei. Mij nog wel de bom mee. Oh ja. Oh, dit is een mosje. Oh, schatje. Oh, je is wel lekker warm, ja. Alle je hebben dingetjes. Snobbersgoor. Hoekjes. Van alles nog wat. Want ik vind sneeuw toevallig reuze leuk. Echt waar? Toevallig ik ook. Nou, wat een toeval. Hey, Pjotter, zie je dan? Het is mooi buiten, maar een beetje glad. Hoe zou dat nou toch komen? Wat is er nou gebeurd? Het is echt een winter uit de dromen. Alles is nu wit gekleurd. De volgende attractie, Carnaval Festival. We gaan in Carnaval Festival en dat is iets van Jokie. Ja, kom. En dat is dit. Jokie.
Jokie. Cool. Nou maar eens weg. Leuk. Nou ben we in Duitsland. Zijn ze. Hey. Zoemerworstje. Ja, leuk. Dit is een heel gek longen. Mexico. Ai, ai. Hoe heet ze dat? Ai, caramba of zo. Ik wil. Ai. Ai. Foto. Oh, dit is ook een foto. Dit wie de foto? Ja, weet ik. Dit wie Egypte. Dit wie echt mooi. Ik wil nou naar de foto's. Ja. Uw foto. Sjen. Na 80 seconden, want het is wel best lastig. Ja, 142. Ik zit zo aan. Mooi. Ja, dat is iets. Doei. De winterweide. En de zon staat laag. En ik mag vragen wat er aan de hand is. Sneeuw. Ze is wel onder de sneeuw zijn. Dag meteen. En wat is er nou lekkerder dan in een winter Efteling? Een warme koeienmelk met slagroom. Lekker warm, jongens, hè? Heerlijk. Wat is het, Jaki? Probeer dan maar rechtstreeks erin. Oh, komt dit goed? Ah, zaken een keer. Ja, maar gooi eens wat stil, jongen. Ah, jammer jongens, Jammer. helaas. Hier mijn anker. Oei, zei ze dankjewel? Ja, jongen. Fijne dag nog. Hé, dank je. Je groen en goud zit je wat achter elkaar. Dan hebben we meer en roze. Groen, goud en roze zit je op in je rij. Nee, maar. Mag ik het ook wel maar gewoon gooien? Net de hut. Zachtjes gooien. Ah. Oh. Nee, maar dit valt nog net mee, hè? Ah, jammer. Oh, nog hier. Nee, beide geen prijs. Nou, je had in ieder geval bezocht. Nou jongens, en dit liet zijn mosje. Ik denk dat hij leidt te sliepen. Ja, die leidt te sliepen. Even een liedje kosten. 10 voor uw eerste achtbaan. De Vliegende Hollander. En nou Jelke, hoe is het met de zenuwen? Ja, best. Ja? Nergens last van? Nee. Ik ga jij het weer krijgen wie het worden? Ja, nou, die komt heel iets. Oké. Maar wie, deze gaat net zo heeg, hè? Net zo. Ik Spetters. was ze er wel even in die. Die worden kap? Ja. Nou, daar denk ik nog even hoe naar. Mijn is met Ildo en Ver op een paard. En nou ja, ken ik dus ook even in de nachtbaan. Dat is heel lang lien. Maar ja, ik had er wel nog 10. Ik ben heel nieuwsgierig. De Vliegende Hollander. Just de boord, nou zaken? Wat is er zin aan, man? We zijn bezig. Oh ja. Kijk maar waar. Super cool. Leuk. Nou, dat ben er. Zin in. Oh, je hebt een keer varus? Oh, leuk. Nee, wat is dit wat Rijden. En wie zit hier rijdt rijden? Doe het van ja. Dan gaan we er langzaam omheen, denk ik. Dan gaan we zaken. Oh, vet!
Dit gaan we toch maar even vlek, Jackie. Hi. We beginnen in die sneeuwbal. Ja. Ja, leuk. En dus kom nog eens een keer. Ja, ik denk ook net niet. Nee. Zo heet die het. Was je? Jongen, die gaat haast door de kop. Ja, je doet schreeuwen. Ik zit hier nou in de sneeuwbal en die drukt op een knop van het muziekje. 3, 2, 1, go. Wat hebben we hier? Wat is het? Oh, dat ziet er wel lekker uit. Oeh, wat voor smaak haast? Paprika. Lekker. Paprika. Lekker. Dankjewel. Nou jongens, en het is al een beetje tjuster, maar we zullen aan in dat ding, de pagode. Die hebben we heel wel omheen en draaien. En dan hebben we altijd goed, alle jachtjes op het hele parkje. Ik ben heel benieuwd, we zullen blijven zien. Wauw, die is wel echt grut, ja. Had ik er heel veel in zaken. Ik zitten en dan kies ik stier. Oh. Onza! Ik vol hier. We hebben spinnen. Hallo. Hallo! Doei doei! Opgast! Kijk zijn koude handjes. Oh, dit is het echt nou wel heeg. Ja, we gaan heel heeg. Ik heb aan het hele parkhoesje zaken. Zie je hoe mooi al? Vooral al die jachtjes zijn mooi. En de trein gaat er door het wetter. Doei! Zie je de Oh, dat is de ijsbaan. ijsbaan? Ja, dat lichtblauwe zaken, dat is de ijsbaan. Ik ben wel heel erg zaken. Maar wie blijft ook, dit ding blijft op hetzelfde plak. Wat het goed is, gaat er nog een beetje draaien. Ja. Dan kunnen we nog in een rondte zien. Die kies gewoon echt haast reëel. Ja, dit heb ik nog weer Wow. even. Zie je de draaien? Dit is wel een mooi hoesetje, hè? En Sjoerd is maar niet telefoon van. Ja, op de vlogcamera. Ik liet je hem net vallen. Nee, het is veel krek. Ik ga denk ik helemaal het hele park in de vleen, maar hij blijft op hetzelfde plak. Ja, doe veel draad. krijgt of zweven we, hè? Ja. Ja, klopt, ja. Zie, daar ben de achtbaan dan. Dit is symbolica. Ja, Dat is eerst zien. deze. Ja. Ja. Echt heel mooi. Het is mooi dat logo op het dak van de Efteling. Oh ja, tjuszaken daar. De E van de Efteling. We gaan naar beneden. Ik zie een heel iets roze jasje. En een wit moedske. En een wit moedske. Zo'n zuzeltje. Joe! Joe! Hallo! Misschien mag ik zeggen hoe het geel kijkt als in de achtbaan lopen. Hey, we zijn er weer. Love you! Yeah. Oh, daar. Sjoerd. Wat is dat? Dat was die. Goed. Boven. Hier. Er gebeurt nog niks. Dat niet. Zit mensen er weer uitvallen. Oh, nog een keer, Rilla. Wat zit erbij dan? Nog een keer. Dat doe maar. Nee, dat doe maar. Wow, joh. Nou, in welke Ik kreeg, is dit die storing? Oh, je stikken. Nou ja, zus. Wat is dat nou? Verdikker. Nou, ik even nog een keer, jongens. Dan moet je gewoon. Zie je dat hij het doet? Ja? Ja, je doet het. Ja, maar wat? Doet er het elke? Ja. Nou, kom op, hen. Je heeft betaald. Oh, nou, het goed, wat kom omheen, Sheila. Oh, ja. Ja! Een eiken. Wel grappig. Ga wij doen. Nee, wat is zien, Hilde, wat haast er? Het zit erin. Hier ben je. Welk figuur zit erin? Ik ben heel vol, hè? Hier ben je, man. Dus. Holleballen Gijs. Die vindt ze eng. Nee. Nee, die is leuk toch? Ja, hier is het.
Papieruur. Stil uit. Souvenirs. In den oude Marskramer. In dit kamertje. Hallo. Oh ja, de Leidse. Ja. Wat een spul, joh. Tja, groot kapje. En de grote boze wolf. Koningspak. Nog meer jurken. Zwaren. Ja, als die hond is een groei. Indische waterlelies. Nou, en die zochten we natuurlijk nog. Langnek. Jelke? Daar weer er. Langnek. Ja jongens, wie zullen ze de auto weer op zitten? We gaan echt een schitterende mooie rijden hier in de Efteling. En ja, ondanks het Ildo zie ik weer. Echt een prachtige dag gewoon. Dus van herhaling vatbaar en dan zonder ziek wezen en misschien iets warmer waar. Want het is wel koud, de winter Efteling. Goedemorgen. Wie binnen we thuis? We hebben juist de hele dag van Pamperslijn. Ik ga de koffers leeghellen. Wel even wat wasjes draait. Ik ga nu alles opred. En ja, uw lietse mosje is helaas nog steeds ziek. Zaken van de squallen gaan. Jelkes ontwerken wie echt net al te fit. Zaken die juist er echt net al te beste dag. Maar steeds bij mij gaat het nog knap. Dus ik hoop dat het meer oorslaat. Oorklapje. Maar ja, ik beziek je nog maar wat thuis te werken. Want ja, eigenlijk zoek naar de werkdag. Maar dat slag het zo net. Dus ik probeer je tussen het bedrijf en toch gewoon heel even een beetje te kroepen. Een beetje te werken. Een beetje zo om en om. Dus ja, en hier hing het er, hè. De mooie elfenjurk van Ilda. Die is echt prachtig. En hier lijkt me lietse mosjes. Helemaal ziek, meid. Net fit, hè? Dat is wel een vriend bij die jurk, hè? Zie je er? Zie je wat je bij die leidt? Oh, schatje. Dat is leer. Ik denk ook zo denken. Ik kon ik lekker bij Ilda lezen. Ja. Ja. Hé, wat hier is toen kregen bij de Efteling? Deze, hè? Zullen we die zo eens zetten? Je ziet hem die patatje zien, hè? Maar dan mag hij net leeg wezen. Ja, dan kan die er weer op en is het een paddenstoeltje, hè? Maar dan mag hij net leeg wezen. Nee, maak hem maar weer uit dan. Anders gaat die leeg, hè? Ja. Die is toen kregen, hè? Ach, schat. Ja, dus Ildo hing het je wat om. Ik had even wat mailtjes dienen. Ik zei, ik ga wat was even dienen, de koffers opruimen. Ja, het is net als wie van nu uur hier wel wat. Ja. Maar er is niks onder als ik ben het fit. Het begon al de dag toen we reizen gingen richting de Efteling. Toen dacht ik al van, oh, ik weet net. Maar ja, als de stille hoop, het knapt wel op. Nou, in de Efteling had ze haar wel heel goed houden, maar dat ze er echt van genoten had, weet ik net. Ze had eigenlijk heel de tijd in de buggy zitten. Gelukkig ging een mooi thermopakje voor haar doorheen en sjaal en moeds. Dus vond je het wel mooi in de Efteling? Ja, vind je het wel leuk, toch? Maar het is net de bodem, dan bitter die aan in een dikke thee aan, hey. Of in het liedje. Ja. Hey, vond je het wel leuk bij de Efteling? Ik al wist, zie ik? Nee. Wat vond je het leukste bij de Efteling? Die bij papier hier. Oh, papier hier. Die weer grappig, hè? Ja, maar echt mooi in de vlinderkast. Ik vond die met de elfjes ook heel mooi. Droomvlucht. Wat vond Stefan? Ja. Die weer echt zo mooi. Zo'n 11 jurkjes toch kregen, hè? Ja. Zo, een 11 jurkje en een 11 staf. En nog een kroontje. Zit erbij. Ja, en nu is nog een placemat gekregen, hè? Kijk mooi op knutselen. Kijk, met de elfjes. Die, hè? Ja. Ja, dat is een beetje doorheen zien, hè? Ja, hij is een beetje doorzichtig. Ja. Dus ja, al met al een mooi weekend. Maar schande dat uw mosjes ziek weer. Maar ja, daar doe je niks hoor. Maar we dan maar eens een keer zijn. We gaan dan een keer in de simmer. Maar dit weer de winter Efteling, hè? Ja. Ja. Nou ja, en ik ga dus krijg wat mailtjes die wat vlags upload en dat soort dingen.
En ik zal nog even verder met het blauwe leeuwenpak. Ja jongens, ik ben er nog heel te bij de waanden. Ik ga in principe hartstikke maar ik wil nog iets steviger de eertjes vastzetten. Ik moet even zien even. Je mag alleen zo deze blauwe baan erop dienen. Maar nu ga ik de eertjes er al op. Maar ik vertrouw ze dan. Wat nou? Klauwpoes die? Wie is mij kon kleren toevallig? Echt net? Oh. Maar nee, dit ben de eertjes dus. Vet schattig. En dus ik zal nog even een beetje verder doen, want dit zit net heel stevig. Dus dat zit ik nog even verder naaien. Nou, zo zullen we wat steviger krijgen. Want ja jongens, het is hartstikke vier. De opnames in de eerstvolgende vlog zullen we al wat opnames zien. Onder andere in het museum in Oranjewoud. Dus dat is wel heel leuk. Dus ik zou zeggen, ja, vooral zien. Want het is echt super leuke locaties gaan. Nou, museum dus. En we gaan naar een oud VOC-skip. En we gaan in een vliegtuig. Wat nou, Moshi? Mag ik bij die komen? Maar kom bij die. Nou, in een vliegtuig. En nog in een bos. En nog op een zonwinning. En commandocentrum, daar kom ik zelf. De oude diensten. Ja, ik zeg niet wat. Oeps. Nou ja, zij doet je net zo vol, maar zo zie ik van, maar het is net anders. Ja, ik zet nog in de laatste hand onder de kleren. Meest haar kleer. Dus ik ga er wel zin in. Dan ben ik heel benieuwd naar hoe de clip wordt bij het Veska Tiertcabine. En dan doet het echt net heel lang meer, dan komt het boek uit. Er gaat iets vertraging op, maar dat hindert niks. Dat komt uiteindelijk wel goed. Het lijkt net onder illustratie of zo wat. Ja, dat gaat al je hartstikke goed. Maar ja, het maakt gewoon even nog wat meer tijd voordat het echt drukker wordt kan. Dus dat is net alles. Nou, ik geloof dat dit zo wel aardig stevig zit. En de Jan maakt maar even mij. Dan kijk ik altijd nog tussendoor even wat mindset het nodig is. Maar met die museum is schattig. Super cute. Helaas, eerder zie ik dus deze dag kan je mensen volle zin laten. Nou ja, het is ook een beetje een dijse van wat kroepen, bakje thee, krijkerke, probeer je wat eten erin te krijgen. En zat nou en dan tussen trompeerwerkdingetjes. Dus we moeten dus daarmee even terug en dan hoop ik dat ze haar mooi weer een stuk fitter viel. Later. Nou ja, zo zie je hem dat ondanks alles, ondanks dat Ilde net heel vet weer, dat we echt een super mooi weekend hebben. We gaan heerlijk in een hotel koest. We gaan terug de winter Efteling kuieren. We gaan van alles zien. We gaan in achtbaan west. Ja, het kon het gaggen nou. En ik ga nog lekker bij Ilde thuis west en een beetje dwaande bij de kleren van de clip. Dus alles rent wel wat terug. Nou hoop je dat Ilde gauw weer opknapt. Van nou succes, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon omheen en via het net de chiller te downloaden van die tablet als telefoon. Want een night zitslag. Hey hoi.